vandaag die boek is van in Engels. Ik ga in Engels lezen. Ja? En die naam is The Gruffalo's Child. Oké? Okay? The Gruffalo said that no Gruffalo should ever set foot in the deep, dark wood. Why not? Why not? Because if you do, the big bad mouse will be after you. I met him once, said the Gruffalo. I met him a long, long time ago. What does he look like? Tell us, Dad. Is he terribly big and terribly bad? Kind, zei de Gruffalo, luister goed. Ga nooit het bos in, wat je ook doet. Hoezo? Wat is er dan mis met het bos? De grote gevaarlijke muis loopt er los. Dat beest doet niks liever dan Gruffalo's eten. Ik heb hem gezien, dus ik kan het weten. Ik ben op het nippertje aan hem ontsnapt. Goh, hoe ziet hij eruit? Vertel dat eens, pap. I can't quite remember, the Gruffalo said. Then he thought for a minute and scratched his head. The big bad mouse is terribly strong, and his scaly tail is terribly long. His eyes are like pools of terrible fire, and his terrible whiskers are tougher than wire. Daar vraag je me wat, zei de Gruffalo pa. Hij krabde zijn kop en dacht eventjes na. Vreselijk sterk en behoorlijk behaard, met een zwiepende lange geschubde staart. Zijn vurige ogen staan dreigend en kwaad, en zijn snor is zo hard als ijzerdraad. One snowy night, when the Gruffalo snored, the Gruffalo's child was feeling bored. The Gruffalo's child was feeling brave, so she tiptoed out of the Gruffalo cave. The snow fell fast, and the wind blew wild. Into the wood went the Gruffalo's child. Die avond, de Gruffalo sliep al uren, zat het Gruffalo-kind naar buiten te turen. Het sneeuwde hard en de wind blies koud. In de Gruffalo-grot was het warm en benauwd. Het kind zat zich gruwelijk te vervelen. Dus ze dacht, weet je wat, ik ga buiten spelen. Aha, oh, a trail in the snow. Whose is this trail, and where does it go? A tail poked out of a log pile house. Could this be the tail of the big bad mouse? Oho, wat is dat? Een spoor op het pad. Wat voor een beest zou hier zijn geweest? Is die schubbige staart uit het stammetjeshuis soms de staart van de grote gevaarlijke muis? Out slid the creature. His eyes were small, and he didn't have whiskers. No, none at all. You're not the mouse. Not I, said the snake. He's down by the lake, eating Gruffalo cake. The snow fell fast, and the wind blew wild. I'm not scared, said the Gruffalo's child. Nee, dat is de muis niet. Zijn ogen zijn klein en hij heeft ook geen snor, dus dit kan hem niet zijn. Jij bent de muis niet. Nee, zei de slang. Die eet nu zijn Gruffalo-soep, ben ik bang. De sneeuw joeg voorbij op de ijskoude wind. Ik ben heus niet bang, zei het Gruffalo-kind. Aha, oh, marks in the snow. Whose are these claws, and where do they go? 2 eyes gleamed out of a treetop house. Could these be the eyes of the big bad mouse? Oh, wat is dat? Een spoor op het pad. Van wie zijn die poten? Het zijn zulke grote. 2 ogen als vuur in een bomenhuis. Is dit soms de grote gevaarlijke muis?
down flew the creature. His tail was short, and he didn't have whiskers of any sort. You're not the mouse, to-hoo, not I, but he's somewhere nearby, eating Gruffalo pie. The snow fell fast, and the wind blew wild. I'm not scared, said the Gruffalo's child. Nee, hij kan het niet zijn. Dit staart stelt niks voor. En van snorharen nog niet eens het minste spoor. Jij bent de muis niet. Oehoe, oh nee, die drinkt waarschijnlijk zijn Gruffalo-thee. De sneeuw nu voorbij op de ijskoude wind. Ik ben dus niet bang, zei het Gruffalo-kind. Aha, aho, a track in the snow. Whose is this track, and where does it go? Whiskers at last, and an underground house. Could this be the home of the big bad mouse? Oh, wat is dat? Een spoor op het pad. Van wie is dat spoor? Hé, kijk nou eens maar. Wie ligt er daar ginds in zijn ondergronds huis? Is dat soms de grote gevaarlijke muis? Out slunk the creature. His eyes weren't fiery. His tail wasn't scaly. His whiskers weren't wiry. You're not the mouse. Oh no, not me. He's under a tree, drinking Gruffalo tea. It's all a trick, said the Gruffalo's child, and she sat on a stump where the snow lay piled. I don't believe in the big bad mouse. Nee, geen schubbige staart of ijzerdraadharen. Geen vurige ogen die woest naar je staren. Jij bent de muis niet. Oh nee, zei de vos. Die eet Gruffalo cake ergens diep in het bos. Ik geef het op, dacht het Gruffalo-kind. Ik denk niet dat ik die muis nog vind. Hij bestaat vast niet eens. Ik ga maar naar huis. But here comes a little one, out of his house. Not big, not bad, but a mouse at least. You'll taste good as a midnight feast. Kijk nou eens, wat is dat? Toch nog een muis. Een kleintje, die staat daar zijn stoepje te vegen. Dat komt heel goed uit. Ik heb honger gekregen. Wait, said the mouse, before you eat, there's a friend of mine that you ought to meet. If you let me hop onto a hazel twig, I'll beckon my friend, so bad and big. The Gruffalo's child unclenched her fist. The big bad mouse? So he does exist. The mouse hopped onto a hazel tree. He beckoned, then said, just wait and see. Wacht, zei de muis, voordat je begint. Ik heb nog een grote gevaarlijke vriend. Laat me dus alstublieft eventjes los. Dan zal ik hem roepen. Hij woont in dit bos. Het kind van Gruffalo liet hem gaan. Zou de grote gevaarlijke muis toch bestaan? De muis klom vlug in een hazelaar. Hij riep hard, joehoe, en zei, wacht nu maar. Out came the moon. It was bright and round. A terrible shadow fell onto the ground. Who is this creature, so big, bad and strong? His tail and his whiskers were terribly long. His ears are enormous, and over his shoulder he carries a nut as big as a boulder. De maan kwam op, hij was vol en rond. Een gigantische schaduw viel op de grond. Het kind van de Gruffalo's trok onbedaarlijk. Die oren, die tanden, zo groot, zo gevaarlijk. Wat een supersterk monster. Het beest droeg een noot, dat leek wel een zwerfkei, zo rond en zo groot. The big bad mouse, yelled the Gruffalo's child. The mouse jumped down from his twig and smiled. Aha, oh, prints in the snow. Whose are these footprints? Where do they go?
Het Gruffalo-kind rende weg in de nacht. De muis klom omlaag, hij grinnikte zacht. Oh, wat is dat? Een spoor op het pad. Zo te zien heeft die dier heel veel haast gehad. The footprints led to the Gruffalo's cave, where the Gruffalo's child was a little less brave. The Gruffalo's child was a little less bored. Langs het spoor liep een kleine tevreden muis. Het Gruffalo-kind kwam bibberend thuis. Kroop vlug tegen zijn pa aan en ging op één oor. And the Gruffalo snored and snored and snored. En de Gruffalo zelf, die snurkte maar door. Voilà. The end. Vonden jullie het leuk? Vonden jullie het leuk? En hebben jullie het verstaan? En Engels? Niks? Wie heeft er het Engels een beetje verstaan? Oh, mooi. Spreek jij Engels? Ah, dat is goed. En waarom weet je Engels? Ik zit in Nederland en zo. En ik kan ook Frans en dus daarom kan ik boekjes lezen van Frans. Ah, Frans en Engels. Maar dat is heel goed. En wat kan je zo in het Engels? Kan je zo een woordje zeggen in het Engels? Zeg het eens. Sommige dingen kan ik niet goed lezen. Ah, dat kan. Maar je Dat- begrijpt meer, ja? Je verstaat niet. Ik kan dat wel. Wie kent er een Engels woordje? Zeg eens. Goodbye. Goodbye. Ja, precies. Ja. En sommigen onder jullie kunnen toch ook tellen in het Engels? Ik kan dat niet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Goed zo. En een liedje in. Zeg het eens. En wie kan er een liedje in het Engels? Wie kent er iemand een liedje in het Engels? Denk wij allemaal. Happy birthday to you.